Dit hier bestiert Rabobank Noordoost-Friesland. Inderdaad, op zijn Nederlands krant, maar ik spreek het nou in het Fries uit, bestiert 100 jaar. En ja, dat is wel een hele bijzondere situatie dat een bedrijf 100 jaar bestiert. En dat heb ik net ongemerkt voorbij gaan laten wonen. Wij hebben een hele aantal leuke activiteiten inzetten dit hier. En we zeiden het is leuk om een activiteit deel te zetten voor een grote groep jongere klanten van onze bank en oudere jongeren, dus feitelijk een hele grote doelgroep. Nou, zijn van hoe kunnen we dat organiseren? Nou, daar hebben we die tongenstjoen daarvoor beschikbaar krijgen, maar de entourage van Dokkum en de entourage van de Admiraliteitsdag, maar toch maar een eigen invulling voor specifiek wat ik krijg zei, jongeren en oudere jongeren, zo groot mogelijk. Maar als doel dat er een mooie joen plaatsvinden zou. En als het waar en de omgeving goed meewerkt, dan wordt het een prachtige joen. Nou, de Rabo-night is op donderdag 3 september, op de vooravond van de Admiraliteitsdagen. Dat wordt een joen met een soort muziek en infotainment en een heel afwisselend enerverend programma. Ja, Marianne, hoe ga je het precies opzet? Nou, we beginnen zien de DJ, die begint om 7:30 ongeveer, dacht ik. Maar een spectaculaire show natuurlijk, met muziek, zodat iedereen even binnen kan. Het zit wel vast een beetje in de sferen van de Rabo-night. Om 8 uur dan begint de talkshow. Maar alla de wereld draait door. Dus Sipke-Jan Bousema zal de presentator wezen, mijn sidekick Nienke de Jong. En we gaan een aantal regionale ondernemers aan tafel. En de gesprekken wil ik afwisselen. Mijn muziek krijgt ze als de echte wereld draait door. En aan het eind houden natuurlijk een klapper op de vuurpijl met een act of een feest met Nielsen. Jim komt het op 3 september. Tijdens de Admiraliteitsdagen hebben we de Rabo-night georganiseerd. En een joen om net te vierten. We hebben daar de presentatoren Sipke-Jan Bousema en Nienke de Jong. Die kennen je natuurlijk allemaal vanuit de landelijke pers. Prachtig. En als klap op de vuurpijl, nadat we een mooi interview hadden hebben met een aantal lokale klanten en gasten, hebben we als klap op de vuurpijl een prachtig optreden van de artiest Nielsen. Jim komt het toch ik.